Het is tegenwoordig best bijzonder als je 10 jaar al loyaal bent aan je baas. Dat beseft ook uitzendbureau NAS Werkt. Een mooi moment om daar eens bij stil te staan op een moment dat zij 10 jaar lang partnership vieren met NEC. Daar valt een mooie combi mee te maken, dacht Richard Nas, eigenaar van NAS Werkt. Hij nodigde een aantal mensen uit voor een loyaliteitsdiner in het Goffertstadion die al 10 jaar of langer bij dezelfde baas werken. Voor één van hen had NAS Werkt en NEC ook zelfs een heel mooi cadeau. Wij zijn dit jaar 10 jaar lang partner van NEC. En in het kader van loyaliteit hebben wij vanavond een loyaliteitsdiner georganiseerd. En hebben wij een aantal mensen uit de regio, in dit geval dus ook Jurgen, hebben we uitgenodigd om de loyaliteit te kunnen vieren. Dus in dit geval mensen zoals Jurgen die ook 10 jaar lang of langer bij dezelfde werkgever zitten. En ook al een aantal jaren bij NEC verbonden zijn. Die hebben een leuke avond te bezorgen. Het komt tegenwoordig niet vaak meer voor dat mensen 10 jaar of langer bij dezelfde werkgever blijven. Nee, het is uniek. Het is bijzonder. Ja, je zou willen dat het overal gebeurt, maar dat is helaas niet. En juist omdat we het zo bijzonder vinden, dachten we zetten iedereen even het zonnetje. Er zijn gelukkig heel veel aanmeldingen geweest. Daarvan konden we er maar 1 stuk of 6 uitnodigen. Maar het is inderdaad bijzonder. Jurgen Boskamp werkt zelfs al meer dan 20 jaar bij Hubers Interieurmakers. Maar het werk verveelt nog steeds niet. Ja, het werk is nooit hetzelfde. Je maakt altijd andere dingen, van keukens tot ziekenhuisinterieur, winkelinterieur. Echt al het interieur wat er maar is, maken we. En dat maakt het gewoon bijzonder en leuk. Een aantal mensen dat ook 10 jaar of langer bij dezelfde werkgever in dienst is, werden uitgenodigd voor een bijzondere avond. We hebben in samenwerking met NEC hebben wij in ieder geval een etentje georganiseerd. We hebben iedereen die we uit hebben kunnen nodigen, hebben een shirtje gegeven. We hebben een quiz hebben georganiseerd. En in dit geval Jurgen die heeft 10 jaar lang een seizoenskaart kunnen winnen vanuit NAS Werkt. Jurgen zit dus zeker nog 10 jaar in de Goffert. Maar is dat dan ook 10 jaar Eredivisie? Ja, daar gaan we wel vanuit. Ja, zeker weten. Zeker weten. Komt helemaal goed.